Je bent kind en dan word je kleuter en jong, puber. En daar zijn allemaal termen voor tot volwassenen. En dat is dan officieel gelegd op 18 of 21 jaar. En toen waren wij volwassenen. En dan is er iets in ons dat hoe langer hoe meer zegt, doe dit niet onnozel. En misschien moeten we daar af en toe wel eens over nadenken van, dat is de stay foolish, dat is het speelse van, ja maar wacht, dat is niet voorbij, hè. Die speeltijd moet je nog ergens integreren. Het is altijd zoeken naar een balans, want enkel speelsheid leidt natuurlijk nergens naar. En ik denk dat wij altijd proberen om creativiteit en speelsheid hand in hand met discipline te laten gaan, waardoor we tot ja, resultaten komen. En het is niet het een of het ander, dat is natuurlijk. En wat je ook ziet is effectief, als het enkel maar, ah, ik ben nu volwassen, als het dat is, ja, dat is een probleem, hè. En ja, de bekendste uitspraak is die stay foolish van Steve Jobs. En daar zit natuurlijk heel veel in, maar enkel foolish, ja, dat leidt ook nergens naar. Hè. Dus het is zo dat evenwicht zoeken tussen die twee dingen, gevoel en verstand, dat is de uitdaging, ja.